Welkom, Ram mensen. Het is de maand van juli. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment of energy. Nou, in de eerste week heb je een aarde element, tweede week water, derde week water, vierde week harde. Oké? Dus in de eerste week, ik zie succes met een corporation institution. Huge success. And this is zeer positief. Ik zie dat some sort of a news komt voor sommige van jullie dames. En ik zie nou dat some sort of a problema that was there. Ik zie this issue and this problema come up with a Taurus, Virgo, or Capricorn person. So ik zie success in a corporation institution. Now, then ik zie dat sommige van jullie successful overcome a situation op de workfloor, maar een collaboration tussen jullie met een maag en een waterman is now over. Oké, dus ik kan een werksituatie, ik kan je broer of je zus, je man, je overkomt een situatie wat een maag en een waterman heeft gecreëerd. Maar toch heb je some sort of a issue om te oplossen. Oké. Dan jullie vrouw. Transition komt voor jullie vrouw. En waarom? Je komt achter dat een viskreef of scorpion man is je grootste vijand. Oké. Hij en zijn vrouw. En dit is best wel een scorpionetje man. En de vrouw is je grootste vijand en je gaat daar nou op te komen. Some sort of informatie komt even boven water. En ik zie dat de waarheid is nou boven water gekomen. Misschien is je supervisor, misschien werk je samen met de mensen. En nou de mensen ga je onder de bos gooien. Oké, dus recognize dat. In de tweede week, we zien ook dat jullie een jonge dame, entrepreneur, some sort of a verdriet over some sort of a conflict dat jullie hadden over the workfloor. This nou heeft een effect in je leven. Als je bent in een relatie met een maak mensen, ik zie conflicts en ik zie verdriet. Verdriet voor een maag mensen, verdriet voor u, verdriet voor de samenwerking tussen u en de maag mensen. Dat was aan de gang. Dus misschien is je partner, je supervisor of vriend of vriendin dat je hebt moeten werken of leven met. Oké. In de derde week is dat je komt achter en je recognize iets over een Taurus, Virgo, or Capricorn person. So, iemand van een onderland. En deze persoon beëindigt some sort of a network en contract. Ik zie verdriet. Verdriet. Omdat het is zo, het says, jullie hebben gewerkt een stiermaak of steenbok person. En deze persoon stond stevig in zijn schoenen over wat is gebeurd. En ik zie deze persoon beëindigt some sort of a network dat jullie had gecreëerd. En mensen is nou van op de hoogte wat is precies gebeurd. Mensen nou beginnen om te bekijken om iemand in het buitenland en recognize wat deze persoon heeft gedaan. Dus ik zie transition voor vrouwen en jonge vrouwen en mannen transition. Sommige van jullie gaat even nadenken om terug of te gaan in een ander land te gaan wonen. Ik zie verdriet. Verdriet voor sommige van jullie. Sommige van jullie is zwaar verdrietig over een situatie. Oké. En sommige van jullie in de derde week had gehoopt voor some sort of a goede nieuws van een vrouw dat je bent verliefd op. Een vrouw dat is een visvrouw, maar daar is geen nieuws van deze vrouw. Het is een visvrouw. Er is geen nieuws van deze vrouw. Ik zie dat deze vrouw is in zichzelf en zit even na te denken om iets wat je hebt gevraagd om deze vrouw te doen. Deze vrouw zit even na te denken voordat ze besluiten wat te doen. Ik zie dat sommige van jullie in de derde week komen achter
dat je grootste vijand was een visgreep of scorpionetje man en een waterman. Dus een visgreep en scorpionetje man samen. En ik zie dat de waterman, je gaat even dadelijk tegen een waterman even vertellen, hey, weet je, daar ben ik niet mee eens. Maar ik zie deze waterman heeft iets gedaan en je gaat daar achter komen. Vanwege doordat je recognize dat deze waterman was niet eerlijk en oprecht. En je gaat de zwaarde van de waarheid gebruiken tegen een waterman. We hebben deze waterman is, je gaat even stevig in je schoenen staan tegen een waterman. Ik zie verdriet voor deze waterman, omdat het is een man, een waterman dat heeft creëerd some sort of a problema vanuit een corporation institution. Mensen is nou van op de hoogte wat deze waterman heeft gedaan. En ik zie verdriet voor deze waterman, want zijn contract wordt beëindigd. Oké, en deze waterman heeft some sort of a fraud of foute dingen gedaan en zijn contract wordt beëindigd. Dan wil bekijken de laatste week. De laatste week, heel veel van jullie heeft zoiets als, ja, ik heb echt, ik vind echt dat jammer, de conflict tussen mezelf en Steermaker of Stenbosch. Some sort of a conflict dat sommige van jullie is terecht bij gekomen, was gecreëerd door een visgreep of scorpionetje man. En deze man is je grootste vijand. En heel veel van jullie gaat even gaan bidden om te zeggen, hey, help dat deze conflict is nou over. En ik zie sommige van jullie in de laatste week zitten bidden, omdat je recognize dat een visgreep of scorpion is degene dat heeft gecreëerd heel veel problemen tussen u en een stiermaker of stenbock person. Of tegen je reputatie. Ik zie heel veel van jullie gehoop. Mannen hoop om zijn geld niet te, en zijn rijkdom niet kwijt te raken. Ik zie geen goede nieuws komen in voor een couple. Het is een situatie waar sommige van jullie had gehoopt dat je hebt iemand de hand in ten huwelijk gevraagd of iemand gevraagd om samen te kunnen wonen. En je wacht op de nieuws. Het is geen nieuwe nieuws. Omdat je hebt gevraagd van de eerste week geen antwoord. Je had gehoopt dat het antwoord komt op in de laatste week. Oké. Dan ik zie dat een visvrouw begint om te kijken en te denken. Na te denken. Vanwege dat deze vrouw heeft iets gedaan. En ik kom nou boven water. Deze vrouw samen met haar man. Of samen met de visgreep of scorpion man heeft iets in het verleden gedaan. Nou, de waarheid is nou boven water. Dus het is een situatie waar sommige van jullie ram heeft gecreëerd met een couple. De couple is een visgreep of scorpionetje couple. En die hebben jullie samen gecreëerd some sort of a issue problema. En now de waarheid is nou boven water gekomen. A corporation institution is blij en is blij om iets uit te vinden over een Leo. Nou, deze Leo-vrouw heeft iets gedaan en jullie ram op deze Leo-vrouw probeer some sort of een nieuwe contract voor deze Leo-vrouw te creëren. En ik zie dat a corporation institution recognize wat jullie ram heeft gedaan. En ik zie dat verdriet is hier, omdat ik zie deze stiermaker of stenbock vrouw van een onderland of een ondercity. En de verdriet van deze persoon en de gehangde man is dat mensen nou recognize dat een stiermaker of stenbock in een onderstaat weet wat een maag heeft gedaan in order some sort of a papier te krijgen om aan deze Leo te geven. En deze Leo krijgen is zoiets als jullie ram gebruiken data en informatie van een stiermaker of stenbock vrouw van een onderland om een Leo te geven om some sort of een nieuwe start. En gebruik ik om een aanvraag te doen
En ik zie dat de mensen recognize dat die papier was een need voor deze Leo. En verdriet, omdat mensen recognize dat het is niet de Leo papier, verdriet. En de verdriet zit omdat visschrijver Scorpion man recognize dat nee, laat deze persoon gaat niet terug vanwege dat ik ben in een grote problemen gekomen. Dus ik zie dat deze Leo wacht op jullie om some soort van nieuws, maar het is geen goede nieuws, omdat deze Leo had niet geweten dat je hebt gefraudeerd, of weet wel, maar deze Leo gaat eind van de maand recognize dat ze wil even een nieuwe start, maar mensen hebben achtergekomen dat ze had andermans papier binnen Nederlands gekomen en het is een oude stiermaker of Stenbock-vrouw van een andere land papier dat je hebt gegeven om een Leo in Nederlands te komen en iedereen is nou achtergekomen vanwege maag vertellen dat hij is degene dat heeft de vrouw aangevraagd voor haar referentie in order om jullie te geven om deze Leo in Nederlands. En mensen komen achter dat sommige van jullie Ram was verliefd op deze Leo en probeer deze Leo soms tot een nieuw start te komen. De maagleven is kapot. Zijn werk, zijn zaken is kapot door wat is gebeurd. En ik zie dat een visschrijver of Scorpion man wordt je grootste vijand voor jullie Ram-mensen. Omdat deze man krijgt ook slechte nieuws. Dat hij krijgt de Leo nooit meer om te zien. En deze man geeft de schuld aan jullie Ram. Dus het is some sort of fraudier situatie waar jullie Ram-mensen gebruik een maag om soms soort van data en informatie van een stiermaker of Stenbock-vrouw van een ander land. Hier het is, deze vrouw is nou achtergekomen en is lang geweten dat jullie Ram was hier achter om deze vrouw papier en data en kopie van deze vrouw om even aan een andere Leo en een jonge Ram in het buitenland te geven. En nou deze corporation is zo blij om achter te komen dat het was niet de juiste persoon. Deze corporation is zoals een overheidsinstantie is nou blij om te recognizen dat ze heeft jullie Ram gepakt voor de daden wat je hebt gedaan. Omdat de maag heeft nou opgegeven en zegt luister, jullie de Ram-mensen is degene dat heeft mij gevraagd om deze Stenbock-vrouw data en informatie te gaan aanvragen is een Ram en een boodschapperperson dat heeft mij gevraagd. Deze man heeft alles kwijt geraakt omdat deze man heeft die vrouw leven kapot gemaakt door jullie Ram. En ik zie dat heel veel mensen en ik zie dat jullie Ram had gewerkt met waterman mensen. Verdriet voor deze waterman mensen. Deze mensen is iemand is een corrupt person. Deze waterman mensen is zeer corrupt. Omdat deze waterman mensen hebben ook met jullie Ram gewerkt. En nou de waarheid is nou out. Vanwege doordat een vis of een crave of een scorpion person. Dat je had een contract met. Dat je had niet aangevoel of bijgewerkt. In de buitenlanders gaat echt vertellen over wat is gebeurd. Dus ik zie verdriet. En omdat deze visman is zo verdriet. Of deze viscrave of scorpion man is zo verdriet. Die gaat echt vertellen alles om uit of een situatie te komen. Dus ik zie jullie Ram. Het is zoiets als wat je geeft uit is wat je krijgt terug. En ik zie dat sommige van jullie nou recognize dat ja, wat je had gedaan was niet goed in de beginning. Dus ik zie dat jullie
recognize dat ja, het is alles komt terug naar jou naartoe. Dus ik zie, jullie man gaat even stevig in je schoenen staan om je geld niet kwijt te raken. Ik zie de energie van de 2 van zomer. Sommige van jullie man was verliefd met een ram. Deze ram gaat aan jou vertellen dat ja, zo voelt ze niet voor jou. En je gaat even recognize dat deze ram heb je gewoon gebruikt om gewoon in Nederlands te komen. Deze ram eigenlijk wil niks meer met jou. Die wil alleen dat jij papier voor ze regelt om in Nederlands te komen. Dus ik zie dat sommige van jullie ram is echt kijk op de Leo. Maar de Leo is niet kijk op jou. De Leo is kijk op papier in Nederlands te komen. Balance is hier. En ik zie dat een visgrave of scorpionetje vrouw wil en is op zoek naar balance. Omdat deze vrouw is verdriet. Verdriet over wat jullie ram hebben haar ingebracht. En deze vrouw en haar man kunnen alles kwijtraken door de logens en deceptiveness van jullie ram. En ik zie dat deze scorpion of vis of crave couple gaat echt vertellen dat jullie ram was degene dat heeft ze aangeraden om some soort of fraud of foute dingen om te doen. En vertelt deze koppel leugens en decepties net. Omdat deze koppel is echt boos over jullie ram. Over wat jullie hebben gedaan. En ze zoeken op kwaadheid om terug om jou te pakken. Dus ram, jullie hebben creëerd heel veel vijand. Especially met een scorpion. Visgrave of scorpionetje koppel. En deze persoon komt keihard terug. Ik zie dat ze hebben gepakt een waterman. Ze nou komen achter de corruptie van een waterman en wat de waterman heeft gedaan. En niet vergeten, waterman zit onder de energie van onderzoeker, investigator, dat soort van dingen. Mensen dat werk in bepaalde overheid, instantie en dat soort van ding. Die komt achter dat deze persoon was corrupt. Omdat deze man is degene dat werkt voor jullie rammensen om documentatie, informatie te access, falsify en u heeft deze waterman dat access data en informatie onder volste benodigdheid. Oké, dus deze waterman kunnen opkomen. Niet vergeten, je moet snappen welke career or onder welke kaarten. Oké, dan weet je het. Maar het is zoveel. Zoveel. En ik zie dat sommige van jullie vrouw zoekt balance. Balance met de situatie met je moeder. Balance met de situatie. Mensen is nou van op de hoogte dat een visgrave of scorpion is niet de moeder van jullie. Mensen weten dit. Mensen hebben dus kunnen keihard zien dat het is niet de moeder van jullie ram. Oké. Nou. Je animal totem voor deze maand is de energie van de vis. En dit is zeer goed. Dit is een geluksenergie voor financial stability. Zeer, zeer positief. Oké. Dus de energie van de vis is super, super positief. Het is over financial stability. Het is over rijkdom. En this is good. Sommige van jullie verdriet. Over een maag gaat alle van zijn rijkdom verloren en dat komt door jullie rammensen. Dus een maag is niet zo blij met jullie rammensen. Dan we zien, oepsie deze. We zien de energie van de scorpionetje. En ik zie dat een scorpionetje is verdriet. Verdriet over een situatie. Een scorpionetje is nou van op de hoogte dat jullie ram een leier een weeskal in zijn leven gestuurd. En nou een scorpionetje is zeer pissig over. En de scorpionetje gaat jullie ram even terugpakken voor wat je heeft gedaan.
En this is echt pittig, want het is een situatie dat jullie rammensen kunnen weeskal of zo, of de partner van een scorpion in problemen komen. Dus jullie ram zit heel veel te verwerken, karmatiek, met een scorpion koppel, een scorpion man, een scorpion vrouw. Ik ken je partner, ik ken je moeder, ik ken je vader, maar is een scorpion. Jullie ram hebben echt problemen met de scorpion in deze maand. Dames en heren, ik wens jullie heel veel succes. Niet vergeten om te delen. Pas op jezelf. En ik zeg namaste, tot de volgende keer.